Het is geen zins de bedoeling om iets op te leggen. Als die motie zo gelezen wordt door de staatssecretaris, dan is dat al een signaal dat we het anders op moeten schrijven. En ik ga daar het initiatief toe nemen. Dus ik zal met een gewijzigde motie komen. Ja, en die zal dan door de staatssecretaris van commentaar moeten worden voorzien als die motie binnen is. Wij zien een aangepaste motie van u met plezier tegemoet. De staatssecretaris. Laatste woord hierover. Die review, die peer review wordt gewoon gepubliceerd. En die kan gewoon aan het parlement, kan aan de Staten van Curaçao worden gestuurd. Dat is gewoon transparantie ten top. We hebben als Nederland ook gewoon, Europees Nederland, nu ook onze recente peer review gedeeld als wij met de Kamer discussiëren over het internationale fiscale beleid. Voorzitter, ik ben benieuwd wat de motie dan gaat inhouden. Wachten wij met belangstelling af, maar van de kant van het kabinet zijn we denk ik heel duidelijk geweest. Een vraag nog van de heer Marcelina. Ja, voorzitter, zeker. Het opleggen gaat tegen het statuut in. Curaçao is een autonoom land. Dus dat is een helder antwoord daarop. De heer Marcelina. Ja, ik wou ook vragen dat als Nederland zelf een evaluatiebepaling heeft met het verdrag van Malta. Dan kom ik weer uit bij de staatssecretaris van Financiën en dan gaan we terug naar 1977. Maar kort, ik denk dat de staatssecretaris ook helder is geweest, is dat het, en staatsrechtelijk kan ik zeggen, opleggen gaat tegen het statuut in. Ik heb de staatssecretaris helder horen zeggen dat er gewoon een review komt vanuit het OESO, die hier ook over gaat, van het verdrag, als dit ook verder geratificeerd wordt. Dat is eigenlijk een hele zuivere manier. De heer Brownbill zei dat eigenlijk ook heel goed. Dat betekent dat de Staten van Curaçao dan verder het gesprek daarover kunnen voeren. Maar het betekent ook voor het parlement in Nederland, zeg ik tegen de heer Itzinga, dat hij die review kan gebruiken om eventuele voortgang te zien. Net zo goed als hij dan de reviews kan zien van de verdragen waar wij geen Emily mee hebben, want die zijn er ook niet. Dus ook hiervoor geldt weer dat met dit verdrag er weer een extra waarborg is ten opzichte van een heleboel andere verdragen die Nederland ook gesloten heeft. En misschien enigszins, als we de economische ontwikkeling weer monitoren, moet dat misschien via een Rijkswet gebeuren? Voorzitter, ik ga ervan uit dat, en dan kijk ik ook even de staatssecretaris van Financiën aan, dat natuurlijk het bestuur, de regering van Curaçao, de economische ontwikkelingen monitort. En als daar, en verder vindt er overleg plaats natuurlijk binnen de Koninkrijksconferentie, als wij samen dat kunnen bevorderen. Goed, tot zover dit debat. Dinsdag stemmen we over de motie en over de wet. Ik schors tot 1:10 en ik nodig de gedelegeerden graag uit voor een gezellige lunch in ons ledenrestaurant. Broodje kaas, glaasje melk, u kent dat wel.